Live vanuit Amsterdam is dit de ontknoping van Wie is de Mol? Wie van de 2 finalisten is de mol? Is het Rocky of René? Op die vraag krijgen we vanavond antwoord. Alle kandidaten zijn erbij. Ook zij willen weten of ze goed zaten of niet. En hoe ze zijn beetgenomen door de mol. En wij zijn benieuwd hoe jullie er thuis over denken. Is het René of Rocky? Wie is de mol? Een heel goede avond, kijkers thuis en de kandidaten van dit seizoen. De 8 afvallers. Wat zien jullie er allemaal prachtig uit. Ik heb jullie wekenlang zien buffelen in korte broeken en wallen onder de ogen en zwetend door Tsjechië zien rennen. Dit is echt een feest voor het oog. Heel fijn dat jullie er zijn en leuk dat we weer met z'n allen bij elkaar zijn. 10 weken geleden begon jullie televisieavontuur. Jullie gingen geld verdienen met opdrachten door samen te werken. Maar jullie waren ook elkaars tegenstander. Want zowat elke week moest er iemand naar huis. Om te beginnen met Remco. Was ik dat? Ja, dat was ik. Verdrongen, maar... Ja. Remco, ik heb me laten vertellen dat jij... je had gehoord dat je naar huis moest. Je had je rode scherm gekregen. En je loopt het terrein af. En jij krijgt ineens een openbaring. En je weet ineens hoe het zit. En om dat te kunnen bewijzen dat je snapt hoe het zit, heb je ook een opname gemaakt, toch? Ik ben om 4:15 uit een heel slecht hotelkamer in Tsjechië gelopen. En ik heb een filmpje opgenomen met absolute bewijsvoering. Dat ik wist wie de mol was. Gewoon voor mezelf. Hè, dat ik met opgeheven hoofd het programma kon verlaten. Dat je achteraf ook kon zeggen, ik wist het wel. Precies. En tot 7:30 ben ik bezig geweest om 8 andere filmpjes ook op te nemen. Ik moest wel zeker weten dat ik de goede geval dat. Voor het geval dat. Maar wie was in eerste instantie de hoofdpersoon van jouw verdachtmakingen? Op dit moment twijfel ik nog steeds. Maar daar zit hij, Florentijn. We weten inmiddels dat Florentijn inderdaad het niet was. Ik sluit niks uit vanavond. Maar in principe... Misschien komt er nog een hele grote verrassing. Laten we het hopen. Erik, heb jij nog zo'n openbaring gehad nadat jij Ja, en net als Remco op het verkeerde moment. Ja, op het verkeerde moment ook. Ja, ik was halverwege de toets eigenlijk, de test. En toen realiseerde ik met het optellen van een aantal situaties dat ik er nog iemand bij moest halen eigenlijk. En die zit vanavond in de finale. Ah. En een van de anderen die ik toen had ook. Dus dat zat ik wel in de goede richting, maar ik heb het verkeerd ingezet. Maar had ik maar zo'n joker gehad of zo? Ja, bijvoorbeeld. Ja, dat had veel kunnen schelen. Helaas. Florentijn, jij was de derde die naar huis ging. En jij dacht, de tijd van spreiden is voorbij. Ik ben aflevering 3. Ik ga helemaal op die ene verdachte. En dat was Joshua. Ja. Ja, ik had een boekje met de regels waar ik me aan moest gaan houden. En die heb ik die ochtend niet meer ingekeken. En dat was tot de 6e ronde spreiden. Minstens, ja. Ik wist het, hij was het. En hij schreef niks op. Nee. Hij was als een charlatan aan het ronddansen. Hij had natuurlijk zijn hulpje, bleek achteraf. Ik ben erin gestonken. Goed gedaan, Joshua. Maar jij kreeg ook, niet veel later, ook een openbaring. Jij hebt een kaart geschreven aan degene van jij dacht dat die de mol was. Ja, toen ik eenmaal thuis was na dat vliegtuigritje, toen wist ik het. Toen wist jij het. Ja. Toen heb jij de kaart geschreven naar die persoon. Juist. En wie was die persoon? Ja, ik verdenk René. Jij denkt René. Dus jij hebt een kaart gestuurd naar René. Ja. Nou ja, wie weet. Misschien wel terecht. Want ze staat in de finale. 50-50. 50-50 kans. De volgende die moest vertrekken was Lakshmi. Ja. Ja, ik weet ons gesprek nog. Jij stond tegenover me en je zegt, ik ben
voor de gek gehouden? Flink in de zeik genomen. Ja, ook dat zijn Ja. jouw woorden. Ik ga dat niet herhalen. Maar want wie heeft jou voor de gek gehouden dan? Joshua. Joshua. Ja. Nou, dat is, jouw naam valt nu al zo. Alweer. Zijn we al live, jongens? Ja. Wederom. Vertel. Nou ja, hij paste perfect in het plaatje van de mol. En natuurlijk, nu als ik het terugkijk, denk ik, het is te opvallend. En veel te opvallend dat hij de mol wilde zijn. En hij heeft natuurlijk ook degene naast jou. Splinter en ik hadden eigenlijk een soort van Oh-oh. klein dingetje Het was heel ver lopen. uit de montage. Ja, heel ver uit de montage gehaald. Maar dus ik vertrouwde Splinter ook. En Splinter die maakte Joshua weer verdacht. Dus ik had gewoon 2 mannen Die jou naast gewoon me op het verkeerde gewoon spoor hebben gezet. compleet. Ja. Nou, mocht je vandaag nog een beetje de neiging krijgen om Splinter te slaan, dat mag hoor. Nee, we zijn heel goed samen. Dan gaan we naar de mol van sommigen hier aanwezig, Joshua. Een beetje karma, hè? Karma, was ja. het. Je was vastbesloten om naar de finale te gaan. Samen met jouw alliance, zoals jij Ja. zo in mooi Nederlands zegt. En het is helaas niet gelukt. Hoe kijk jij terug op je avontuur? Ja, met heel veel plezier kijk ik terug. Ik ging er inderdaad in met... Ik was dead serious. Ik wist, ik ga winnen. Ik zal het even Nederlands proberen te houden. En ik had ook het gevoel dat ik het gelijk wist. Dus ik maakte me nergens zorgen over. Maar ik had wel me voorgenomen om niemand te vertrouwen. En het echt helemaal voor mezelf te spelen. Maar dat is heel verstandig hoor, in dit spel. Ja, dat voelde ook goed totdat Splinter daar opeens was. En die zei van, jij bent het. En toen moest ik Splinter gaan vertrouwen. En toen, de Alliance werd belangrijker in dat winnen. En toen heb ik verloren. Maar ik heb zo genoten, Rick. Echt niet normaal. Je hebt het vast ook gezien. Het was echt één grote rollercoaster. En het vertrek was wel even lastig. Het gaat nu heel goed met me. Mijn vriendinnetje zegt dat Trauma te boven. Mijn vriendinnetje zegt dat ik soms wakker word en dan zegt... €5.000! Ja. Maar that's it. Oh, Daar gaan we man. het vandaag nog wel eventjes over hebben. Ja. Marije, jij dacht dat Charlotte de mol was. Hè? Daar had je de test zo wat helemaal op ingevuld. Ja. Waarom? Nou, dat was dus niet helemaal de bedoeling. Ik had een gevoel aan het begin dat ik dacht... oké, deze persoon is de mol. Maar wat er gebeurt is dat je ineens gaat nadenken. Je gaat follow the money Nooit doen. nadenken. Je moet niet nadenken bij die is de mol. Je moet bij dat gevoel blijven. Dus Char, op een gegeven moment dacht ik... ik dacht, het moet haast wel. Toen dacht ik, nee. En toen ben ik in die test gegaan, hinkend op 2 benen. En is volledig misgegaan. Maar je moet gewoon zo bij je gevoel blijven. Ja. En niet te veel overdenken. Want dan ga je op je bek. Dus niet Heel hinken, hard. niet nadenken, niet op je bek gaan. Ja. Niet Gewoon je meedoen. gevoel. Dat is Dat heb jij gedaan. Voorkomen, niet meedoen. Dat lijkt mij inderdaad het beste. Nou goed, Splinter was de volgende afvaller. Ik kan me zo voorstellen dat jij dat ene moment dat je bij dat rad staat... en dat er zo'n prachtige vrijstelling voor de finale naast jou aan het blinken is... Ja. en dat je zegt, nee, ik doe het niet. Dat moment... Nou ja, kijk, ik kreeg ook natuurlijk niet heel duidelijk groen licht van je moet dit pakken. Dus ik Het dacht, was inderdaad een beetje vaag. nee. God, ja. En René was natuurlijk enigszins verdacht, laat ik het even zo zeggen. Dus ik dacht, en het was onduidelijk. Ik denk, weet je wat? Het is ook wil niet meteen pakken. Maar ik moet heel eerlijk zeggen, want je kan natuurlijk dan denken van, dat je het eindeloos gaat herhalen. Zeker als je daarna eruit vliegt van, dat ene moment had ik wel die stap naar voren gezet. Maar wat je herinnert is ook een keus. Ik vond de 3 dames die overbleven, alle 3 met een andere achtergrond, alle 3 met een ander verhaal, alle 3 andere leeftijd, dacht ik van dat is ook wel een heel mooi sprookje. Dus dan dat uitzwaaimoment vond ik eigenlijk mooier. Nee, dat vond ik eigenlijk heel mooi. Dus zo kon ik het toch een beetje zo die tranen Een beetje loslaten. Ja, dat is heel goed. Laat het maar goed. En Charlotte, jij haalde gewoon de finale. Je hebt ongeveer bijna al je medekandidaten verdacht. Dus eigenlijk is het een godswonder dat je het gehaald hebt. Maar wat ik me nou afvraag, jij bent parlementair verslaggever. We hebben bijna verkiezingen in Nederland. Jij moet heel veel politici interviewen. Vragen ze jou nou ook wel eens? Stellen ze ook wel eens een vraag over Wie is de Mol de afgelopen maanden? Ja, ineens krijg ik vragen terug als ik vragen stel. Dat is heel bijzonder. Zoals? Ja, dan heb je het net over overheidssteun gehad of mensen die in de knel zijn. En dan, maar ben je de mol? Serieus? Ja. Ook van mensen van wie het helemaal niet verwacht? Nee, ja, maar goed, als er zoveel mensen naar het programma kijken, dan is het eigenlijk natuurlijk ook wel logisch dat er ook politici tussen zitten. Heb je eigenlijk ook al kunstwerken verkocht?
tekeningen die mensen wilden kopen van jou. Hoezo? De kaasmarkt. Die heb jij toch allemaal hangen? Ja, die heb ik ook. Ja. Nou goed, na het vertrek van Charlotte moesten veel kijkers een nieuwe mol kiezen. 1 miljoen spelers doen mee in de app. En de verdenkingen zijn de afgelopen weken alle kanten opgegaan. Na de eerste aflevering werden Rocky en Joshua het meest verdacht. En daarna stonden Marije en Charlotte een lange tijd bovenaan. En nu denkt 35% van de kijkers dat Rocky de mol is. 65% dat René de mol is. Het is hoog tijd om erachter te komen hoe het zit. Hier zijn de winnaar en de mol van het 21ste seizoen van Wie is de Mol? Hier zijn René en Rocky. Yeah. Oh, look at Zo mooi. Oh, wat goed. Nice. Wauw. Daar staan ze dan, allebei. Wat fijn dat jullie bij... Nu zijn we echt compleet. René, wat zijn de leukste reacties geweest op jouw deelname? Och man, dat zijn er zoveel. Heb je even. Ik heb zoveel leuke reacties gehad. En vooral via social media natuurlijk. Ja. En Had je het de mensen om me verwacht? heen. Hè? Had je het verwacht dat je zoveel reacties had? Nee, het is echt wel een soort golf wat over je heen komt. En nee, het was fantastisch. Echt zoveel lieve mensen, leuke reacties. Ik kan het allemaal niet opnoemen. Nee. En Rocky, zijn er nog mensen in jouw omgeving die je echt niet meer vertrouwen? Nou, ik heb het toch ontzettend eerlijk gespeeld, mensen. Ja. Nee, ik kan me niet voorstellen. Ja. Nee, zeker. Ja. Dus geen problemen wat dat betreft. Nee, geen probleem. Nee. Nou, we zullen zien of dat Volgens mij. terecht was. Want we gaan niet langer meer wachten op het antwoord op die ene vraag. Wie is de mol? Finalisten. Ons avontuur in Tsjechië is ten einde. Het was een intensieve reis van oost naar west. Onderweg werden jullie belaagd door schietende ballerina's. Jullie hebben gereden in vrachtwagens. Jullie hebben het spel gespeeld in oude vervallen kloosters. In een rijdende trein. En in een zweefvliegtuig. En jullie hebben al jullie medekandidaten, jullie tegenstanders, uit het spel gespeeld. En nu denken jullie allebei de mol in het vizier te hebben. Degene die op de allereerste dag van ons avontuur vlak naast je stond. Gescheiden door een deur. Die jullie vanaf de eerste dag in de val heeft proberen te lokken. En daar sindsdien niet meer mee gestopt is. Wie van jullie twee is dat? René, jij denkt dat Rocky de mol is. Rocky, jij denkt dat René de mol is. Het is tijd voor de ontknoping. Hier staan jullie voor mij. Een winnaar en een mol. Maar wie speelt welke rol? Wie is de mol? Ik geloof serieus niet in een strategie. We rijden langs allemaal borden, zie ik nu. Dan pakt niemand die gast daar. Kan er nou? Ik ben dood. Kan toch niet waar zijn? Blijkbaar had iedereen dezelfde voornemens. Als ik de mol ben, dan gaat niemand het aan mij merken. Nou ja, dat zullen we dan nog wel eens zien. Volgens mij is deze niet goed. Je hebt de verkeerde aangewezen. Dit is het. Dit is mijn game.
Dit kan veel beter dan ik ooit heb gezien op tv. En dat ga ik laten zien. Ik wist het niet meer. Kennis is macht. Kennis is macht. Kennis is macht. En wat doe ik? Ik heb alles gedaan wat ik niet wilde doen. Ik snapte er niks van. Ik heb zin in deze hele wereld waarin intrige en waarheid en leugens allemaal samenkomen. Mijn strategie voor Wie is de Mol is toch ergens te voelen qua energie wie die mol zou kunnen zijn. Laat mij maar achter! Het is gewoon keihard mislukt. Ik ben de kandidaat die overal in gaat trappen, die nergens doorheen gaat kijken en die er gewoon vol met enthousiasme in gaat. Oh, wat dom. Ik heb gewoon heel veel zin om te genieten van dit avontuur. Ik denk dat ik het wel kan. Appeltje eitje voor mij. Wie is de mol? Alsjeblieft, mol. Alsjeblieft, mol. Ik ben de mol. René Fokker, de mol van 2021. En dus is de winnares Rocky Heakaya. Fantastisch gedaan, René. Hoe voelt het? Het hoge woord is eruit. Geen geheimen meer. Zo, echt, ja. Ja. Om het zo lang, gewoon... De eerste dag met jullie allemaal, dat was echt, had ik het gevoel dat het zo op mijn hoofd stond. Ja, en daarna moet je nog heel lang volhouden. Familie, vrienden, alles om je heen. Dus nu echt, het valt nu echt wel een beetje van me af. Chill. Heerlijk. Ik kan me heel erg goed voorstellen. Hoe vond je het om de mol te zijn? Nou ja, kijk, je kunt er helemaal geen voorstelling van maken. En ik vond het ging alle kanten op. Als je het mij vraagt, dan... Ik bedoel, het was spannend, het was eng, het was gevaarlijk, het was leuk, het was vermoeiend, het was super. Ik ben heel dankbaar dat ik het heb mogen doen. En ik had fantastische medekandidaten. En ik was er heel gelukkig om, maar het is ook heel zwaar geweest af en toe. Ja. Het is toch wel je bent echt alleen. Ja. En daar hadden ze me ook wel voor gewaarschuwd. Van het is eenzaam. Toen had ik ook gezegd, nou weet je, laat die beker aan mij voorbij gaan. Het hoeft niet. En uiteindelijk kwam de vraag of ik de mol wilde zijn. En ik heb ja gezegd, maar je weet niet waar je ja op zegt. Dus het is een heel avontuur. Het was zeker een heel avontuur voor ons allemaal. Rocky, jij bent echt terecht de winnaar. Want vanaf het prille begin stond René al op jouw verdachtenlijstje. Hoe kwam je haar eigenlijk op het spoor? Nou, ik moet zeggen, na de eerste avond heb ik bij iedereen eigenlijk wat opgeschreven wat mijn gevoel was. En eigenlijk alleen bij René had ik geschreven van zij zou de mol kunnen zijn. Maar dat zegt verder nog niks. Dus dan ga je nog alle kanten op. En eigenlijk na de trein, dus ik moet zeggen, dat was die €5.000 ook wel waard. Het was lekker. Maar het was eigenlijk dat, ja, graag gedaan. Het was het moment dat zij het groene scherm kreeg. En voor mijn gevoel was de reactie niet oprecht. Het was gewoon puur een gevoel. En toen dacht ik... Ik ga jou in de gaten houden. Ik ga jou eens even scherp in de gaten houden. Ja, en dan zien we jou dus door de gedurende reeks steeds meer op het spoor van René komen. En dan ga jij op een gegeven moment Charlotte in vertrouwen nemen. Ga jij zeggen dat René jouw verdachte is? Ja. Hoe verstandig is dat in dit spel? Ja, niet zo verstandig natuurlijk. Maar ik had gewoon een onwijs goede klik. En een hele leuke band met Charlotte. En wij hadden wel tegen elkaar gezegd... wij gaan samen in de finale komen. En dan neem je elkaar misschien iets te veel in vertrouwen. En ik had ook al gezegd van, ja, ik ben een open boek. Dit gaat een valkuil voor me zijn. Maar hij heeft uiteindelijk goed uitgepakt. Want we hebben het wel geflikt. Ja, jullie zijn er wel samen terechtgekomen. Charlotte, jij haalde dus ook de finale. Jij had het ook goed. Hoe vind je dat René het heeft gedaan?
Heel goed. Ja, kijk, we hebben er natuurlijk wel een beetje geholpen. Hier en daar met een bedrag. Daar gaan we het zeker nog over hebben. Nou goed, hoeven we het verder niet over te hebben. Maar, Nee, maar goed, uiteindelijk, jij kwam haar later op het spoor... maar ook jij had uiteindelijk het goed. Houd jullie eventjes vast, jullie twee. Want, Charlotte, van de 40 vragen in de laatste test... had jij er 37 goed beantwoord. Nee, joh. Meen je? Dat meen ik. Rocky, jij hebt in die test ook 37 vragen goed beantwoord. Alleen Rocky was 21 seconden sneller. Het is echt net topsport. Dat meen ik. Het is Ik was altijd heel snel. Het is een halve seconde per vraag. Als je sneller was geweest, had jij gewonnen. Maar het is niet anders. Rocky heeft helaas... Dit meen je? Dit meen ik. Ik maak geen grap. Goed. Laten wij beginnen bij het begin. René ging vol zelfvertrouwen het spel in. En als wij dan het idee opperen om bij de bekendmaking van de kandidaten al antwoord te geven op die ene vraag, dan deinst deze mol daar niet voor terug. Of ik de mol ben. Dat zullen we zien aan het eind van het Ben ik de programma. mol? Ja. Maar nee, Ben ik de mol? Iedereen kan de mol zijn, dus ik ook. Maar de vraag is alleen of je er een zorgeloze tijd voor wil opofferen. Ik zou best de mol kunnen zijn. Is het vrij relaxed. Dat antwoord zeg ik. Ben ik de mol? Wie zal het zeggen? Of ik de mol ben? Ik zou wel een hele goede zijn. Maar niet heel erg. Ik denk dat ik een goede mol zou kunnen zijn. Ja, ik denk dat ik dat wel Ik kan. denk dat ik wel een hele goede mol kan zijn. Want de meeste mensen zien mij toch wel... Ik geloof dat ik niet de mol ben. Maar zeker weten doe ik het niet. Het zou zomaar kunnen. Ja, ik zou een hele goede mol kunnen zijn. Ik ben de mol. Ja, en zo ging dat toen. Zo was het filmpje. Maar we hebben natuurlijk tijdens de bekendmaking al andere stemmen wat omhoog gekrikt. Dat van René iets naar beneden. Maar toch, ja, voor hetzelfde geld hoort iemand het. Hoe vond je dat? Was het spannend? Heel spannend. Maar ja, een mol moet een beetje risico nemen. Hè? Dus, Ja. En een beetje vertrouwen in hebben dat het goed komt misschien. Ja, precies. En een beetje vertrouwen hebben in de mensen achter me. Dus, ja. Nou ja, goed, wij hadden weer vertrouwen in jou. Dus wat Ja. dat betreft moeten we van elkaar op aankunnen. We gaan meteen eens kijken naar de molacties van René. Na wekenlang speculeren gaan we ze eindelijk zien. Terug naar de allereerste opdracht in dat Jaroslavitje-klooster. We beginnen ons Wie is de Mol-avontuur niet met z'n allen, maar allemaal apart opgesloten in een ruimte in een fantastisch mooi oud klooster. Zoek €250. Het vinden van die €250 is opvallend makkelijk. 250 €. Yes. Nou, dat is precies wat de bedoeling is. Oké, en nu? Dit is voor mij een uitgelezen kans om mijn medekandidaten beter te leren kennen. Van hoe zitten ze in het spel? Gaan ze voor de pot? Gaan ze voor de groep? Gaan ze voor zichzelf? Zijn ze te verleiden? Of beter gezegd, zijn ze te misleiden? Want dat is toch belangrijk om te weten voor de mol. Dus zodra het geld is gevonden, kom ik met een voorstel. We kunnen een deal sluiten. Schrijf hem €250 toe in ruil voor de joker. Alsjeblieft, mol. Het is ongelooflijk, maar 7 kandidaten gaan in op mijn voorstel. Eigen begeerte gaat voor groepsbelang. Dat is interessant. Een jokerkaart. Charlotte, Erik, Florentijn, Joshua, Remco, Lakshmi,
Splinter, mede dankzij jullie heeft de mol vandaag 1750 euro uit de pot kunnen houden. René, Marij en Rocky, ik heb een aanbod voor jullie. Een echte joker. 250 euro kost die. Interesse? Ja. 0 euro in de pot. Goed begin is het halve werk. Yes. Inderdaad, een lekker begin, René. Neem ons even mee naar het moment dat je in die gang stond. En de medekandidaten staan aan de andere kant van die deur. Hoe spannend is dat? Ach, dat was zo spannend. Vooral, het was de eerste dag. Ik kende nog niemand. We moesten elkaar nog allemaal leren kennen. Ik werd meteen voor de leeuwen geworpen. Ik wist dat iedereen in een kamertje zat, opgesloten, waar ik ook zogenaamd zat. Dus ik werd al voorbereid dat ik ook de kaart kreeg, die jullie allemaal, wat jullie konden eten in de middag. Daar kon ik op studeren. Dat ik ook moest zeggen, oh, ik heb ook die spaghetti gegeten met die garnalen die iedereen had gegeten. Die een beetje doorgekookt was. Nou ja, en toen was het natuurlijk ontzettend spannend. Was gewoon op dat moment meteen al met de crew. En daarna, jongens, ik dacht, we zaten met elkaar daar aan het restaurant, weet je wel, waar we gingen eten. En ik dacht, het staat zo groot op mijn hoofd. Ja. En dat is echt verschrikkelijk. Ja. En dan afwachten wat jullie allemaal zouden doen. En het was natuurlijk enorm feestelijk. Dat er 7 mensen voor 250... voor de joker kon die meteen geloofden. Terwijl ik dacht, hoe kunnen ze dat nou geloven? Zo'n joker past helemaal niet onder de deur. En iedereen ging meteen ervoor. Maar jij hebt dus die enveloppen teruggegeven aan die mensen, met daarin de jokerkaart. Maar ze gaf ook gelijk een hint mee. Wat? Die stond niet op de kaart. Die stond op de envelop. Nee. Als jullie deze envelop in de buurt hadden gehouden van de kaars in jullie kamertje... Oh, nee. Was deze tekst tevoorschijn gekomen. Aflevering 8, derde lied. René, waar slaat dat op? Ja, aflevering 8, derde lied. Weet jullie het nog? Ja. Lady in Red. Ik draag veel rood. Ik had een rode rugzak. Ik heb nu weer rode schoentjes. Ja. En dat was eigenlijk de hint. Ja. Maar je moest dan wel aflevering 8 bereiken. Als je dan eenmaal aflevering 8 had bereikt, dan wist je wel waar je aan toe was. Je was er bijna, Remco. Ja, je was Goed, we gaan naar de volgende opdracht. Meteen in die tweede opdracht mogen de kandidaten lasergamen. Ze hebben elkaar hard nodig om de pot te spekken, want er zijn tegenstanders in het speelveld. En niet te vergeten, een mol. Als wij goed samenwerken, kunnen we 1500 euro verdienen. Nou, dat gaan we dus niet doen. Zit iemand op de blauwe aanhanger? Kan iemand die voor mij uitschakelen? Ja, ik ben hem aan het schieten. Ik ben geraakt. Nou ja, om eerlijk te zijn wist ik niet of Erik geld gepakt had. Maar ja, hij was zo lekker dichtbij. Code A1502. Heb je hem? En in de tussentijd geef ik ook verkeerde codes door. 1502, ik bedoel B. Hij gaat niet open, jongens. En als ik een code van iemand doorkrijg, dan versta ik hem gewoon niet. Zei je? 2842. Nog een keer 8421. Kom op, René. Kom op, ik sta vlak naast je. Nou, en vervolgens probeer ik iedereen zo ver te krijgen om zelf op zoek te gaan naar de codes en naar de kistjes. Ga zelf de codes zoeken en naar kistjes toe. Want ik weet namelijk dat er bij 3 kistjes 250 euro ligt. Dat is de helft van het hele bedrag. En dat ligt bij de kistjes M, O en L. En ik krijg het voor elkaar om bij kistje O 250 euro te pakken. En ik wacht natuurlijk nog op het bericht van Rick. En daarbij hoop ik dat jullie allemaal voor jezelf gaan, net zoals vanochtend. Kandidaten, opgelet. Vanaf nu kunnen jullie er ook voor kiezen om elkaar uit te schakelen. Wat? Jongens! Unite! De pot! De pot! De pot! De pot! De pot! Gewoon de groep! Okay. Maar helaas, dat is niet het geval. En daarna richtte ik mijn pijlen op Splinter. Want hij had geld op zak. Kies je deze open! Lekker, Splint! Maar ja, ik schoot de hele tijd naast. Maar ik moet niet vergeten om ook zelf afgeschoten te worden. Voordat de tijd om is. Oké, ik ga rennen. Geef me dekking. Ik geef je dekking al. Ik ga af met 250 euro op zak.
Zo, dag 1 zit erop. De stand van de pot is €450 in plaats van €4000. Nou, is toch mooi? Niet slecht. Zeker niet slecht, René. Ja, het was een spannende strijd daar. En toen kregen we dus dat moment dat ze konden kiezen voor zichzelf of voor de pot. Baalde je er eigenlijk van dat ze voor de pot gingen? Nou ja, het was voor mij nog een nieuw groepje. Dus het was voor mij nog heel nieuw dat ze met z'n allen voor alles gingen. Maar ja, dat bleef een beetje zo gaan. Wat dat betreft was het voor mij een heel lastig groepje. Want ze deelden alles. Ja. En dat begon eigenlijk met... Unite. Joshua, en daarna... waarom deed je dat eigenlijk? We waren er pas net en die eerste opdracht koos ik met nog 6 anderen voor die joker. En het voelde gewoon zo dom. Om dat nou weer te doen. Dus het was ook een soort overcompensatie voor... oké, net zijn we voor onszelf gegaan, daar hebben we niks aan gehad. En nu moeten we gewoon de groep gewoon bij elkaar houden en unite. Ja, heerlijk. En het voelde... Joshua heeft sowieso René geholpen. Want je hoort mij op een gegeven moment zeggen van... kom op René, ik sta vlak naast je. Ja. Toen heb ik 's ochtends aan jou gevraagd. Ik zeg, die is hartstikke doof, dat kan toch niet? En toen zei hij tegen mij, jawel. Want ik heb de hele avond met haar in de hotelkamer liggen. En die heb ik even een heel verhaal tegen haar opgehangen. En die zei na een half uur, zei ze, praat je tegen mij? Maar René hield dat dus ook, René hield dat dus ook in de hotelkamer vol. En ik zat zo naar jou te kijken. Je zat echt naast me in een bed daar zo. En ik zat de hele verhalen tegen jou praten. Op een gegeven moment kom ik erachter dat jij gewoon niet aan het luisteren bent of niet reageert. Maar ik twijfelde van, doet ze dit nou expres? Of... Ja, en waar ben je achter gekomen? Nee, jij was wel aan het mollen daar, ja. Denk ik, of niet? Ja. Maar ben ik nou doof of niet? Ja, dat wil ik nee, toch? Een beetje. Een beetje. Ja, een beetje. Dus maar jij zei dus zelfs dat in is de de bus. kwestie. Maar ik ga eventjes naar Rocky, want jij hebt ook iets op te biechten aan Remco. Ja, wel degelijk geschoten. Heb jij echt Kijk, wat het geval was, je stond zeg maar in mijn line of fire. Oh, neem me niet kwalijk, Ik was mevrouw. jou Sorry. dekking aan het geven. En op een gegeven moment liep je en toen schoot ik je af. En toen was je zo boos dat ik echt dacht, ik zeg niks. Maar goed, ik was net als Florentijn echt enorm gebrand om heel ver te komen. En dan word ik gewoon in mijn rug geschoten door jou. Bij de tweede opdracht dan. Ja. Sorry. Ja, tijdens de opdracht De Dans ontspringen moeten de kandidaten op zoek naar muziekdoosjes met geld die door wel heel bijzondere types worden bewaakt. Ja, mijn lieveling. In het gebouw zijn blacklight ballerina's. Als we begonnen zijn, neem ik de leiding over de communicatie tussen de verkenners en de verzamelaars. De zwarte ballerina bewaart haar geld in het midden. Zodat ik hopelijk wat verwarring kan zaaien. Welke ballerina was dat? De gele ballerina? De zwarte ballerina? Midden, ja. Ik moest denken aan een truc van oud-mol Jan Versteeg. Wat deed hij nou? Hij kreeg informatie, dat ging hij herhalen. Toen ging hij daar een fout in brengen. Dus hij ging eigenlijk de goede informatie veranderen in foute informatie. En het bleef hij herhalen. De gele ballerina bewaart haar geld in het midden. Dus ik herhaal verkeerde informatie en dat werd dan klakkeloos overgenomen. Als de verzamelaars aan de beurt zijn, red ik bij een muziekdoos en pak het geld eruit. Ja, snel. Zit nog weer in. Maar helaas, ach jee, de mol gaat af met €350 op zak. We hadden €2000 kunnen verdienen, maar er kwam slechts €400 in de pot. Ja, René, hoe is het om in bijzijn van je andere kandidaten dan die informatie te veranderen en dat foutief door te geven? Ja, in het begin is dat natuurlijk hartstikke spannend, maar je doet het gewoon. En het grappige is, iedereen is zo met zichzelf bezig. En iedereen is zo... Eigenlijk gaan dingen vrij vanzelf. Want als je het gewoon herhaalt en niemand reageert, dan herhaal je het nog een keer en dan herhaal je het nog een keer. En als niemand je verbetert, denk je nou, ik blijf het gewoon doorzeggen en wordt het overgenomen. Dus de gele ballerina's, lalalala. En dat werd gewoon overgenomen. Het is natuurlijk in het begin, alles is spannend in het begin. Ja. Dan denk je, oh god. Maar langzaam groei je erin en denk je, word je steeds brutaler. En het gebeurt gewoon, want het geestige is, iedereen is zo bezig zelf. En vooral in het begin, iedereen is hartstikke fanatiek en wil door. En het enige wat ik kon doen, naar kijken. Ga ik dit nu doen? Doe ik het wel? Doe ik het niet? Nu doen? En het gebeurde. En je komt er gewoon mee weg. Ja, en je komt er weer weg. Ja, nou mooi om te zien.
Ja, terwijl de kandidaten gaan rijden in vrachtwagens, probeert de mol terrein te winnen. Oké, here we go. Ik zit met Joshua in de vrachtwagen. En om geld te verdienen moeten wij foto's doorsturen van 6 goede symbolen aan de andere kandidaten. En ik moet kijken of het kruis staat. Oké, dit is weg. Ik weet welke symbolen goed zijn. Dus ik moet heel erg mijn best doen om ervoor te zorgen dat we toch foute symbolen doorsturen, zodat er geld uit de pot gaat. Kruis, is goed. Die was goed. Zeker? Ja, zeker. 100%? Ja. Het nadeel is dat Joshua bij het raam zit, zodat hij heel goed zicht heeft op de borden. En dat hij daar goed naar kan kijken. Maar het voordeel is dat hij ook foto's moet maken, terwijl we enorm keihard over het terrein rijden. Kijken. Ja, Vinkje. Ja. Het lukt me om 2 foto's van foute borden door te sturen naar de andere. Nice and easy. I will, baby. En ze worden omgereden. Elk fout omgereden bord kost €350 uit de pot. We hadden €700 meer kunnen verdienen. Waren het niet dat er een mol in jullie midden is? Ja, volgens mij was dit echt een kwestie van zorgvuldige timing. Hè? Want je kon alleen maar een verkeerd bord doorgeven als Joshua het niet had gezien. Als hij druk was met zijn telefoon en het was een beetje de kracht van de overtuiging. Ja, gezien. Ja, is goed. Zeker, is goed. En we waren heel erg bezig. Ja, nee, is een kruis. Nee, is een kruis. Goed, is geen kruis. En nee, is een vinkje. Dus het was gewoon de kracht van de overtuiging. Dat is natuurlijk met alles. Op het moment dat je doet dat je het zeker weet, gaan mensen met je mee. Ja, en dat deed jij, Joshua. Ik zie jou zo kijken. Ja. Hoe kijk je nou terug? Jij deed toch alles al verkeerd, toch? Er zijn bepaalde momenten, dan moet je gewoon accepteren dat er zoveel verschillende krachten aan het werk zijn. Hij was heel erg bezig. En dan kan je wel argwanend zijn, maar ja, je hebt maar zo weinig zintuigen, of zoveel zintuigen, en op een gegeven moment houdt het gewoon op. Dus in dat ding, dat was niet te doen. Een soort van, ja, en jij wilde ook heel veel tegelijk doen, hè? Jij wilde mij controleren. Ja, en jij dacht, ik wil en de telefoon doen, en ik wil kijken, en ik wil die foto's doorsturen. Ja. Waardoor ik meer ruimte had. Chill. Heel goed. We gaan alweer snel door naar de volgende opdracht. Het is tijd voor een gezelschapsspel waarbij algemene kennis onontbeerlijk is. Charlotte, noem 3 steden die beginnen met een B. Berlijn, Basel, Bern. Zo simpel is het. Tijdens deze opdracht meeliften ga ik in de lift. Er is totaal €2250 te verdienen. €50 per compleet goed beantwoorde vraag. Nou, daar werkt deze mol dus niet aan mee. Noem 3 kleuren die beginnen met een G. Groen, geel, grijs. 4 landen begint met een N van Nico. Nederland. Nicaragua. Noorwegen, Nieuw-Zeeland, Namibië, Noord-Korea, Noord-Ierland. Nou ja, eitje toch? Noem 3 bloemenplanten die beginnen met een M. Margriet, madelief, magnolia, munt, marjolein, mos, molleplant. Maar deze groep is gelukkig niet zo van het checken. Er zijn best wel wat vragen goed beantwoord, maar heel veel complete vragen niet. Bij deze opdracht was ik de kandidaat die het minste geld verdiende. Follow the money. Mooi moment. René, en dat jij in die lift gewoon lekker voorbij laat gaan. Je had het echt niet door, hè? Nee, totaal niet. Ja, zo ging dat. Ja, zo ging dat. Je zat zo lekker met je lijf. Zo geestig, want soms stond je zo druk te schrijven. Ik denk, nou, ik zeg niks dat ik voorbij kom. Ik kwam gewoon voorbij. En jij was gewoon heel druk aan het schrijven. Ja. En Lakshmi, had jij iets door? Ik nou niet bij René, nee. Joshua die kwam nergens op. Die had een blackout, die kip, dat verhaal. Films met een A, terwijl hij de hele dag films zit op te noemen. Dus
Ik zat weer in mijn tunnel. Ja, hij was een beetje, heel toch een beetje het rookgordijn van deze hele serie. Hè? Maar dit is ook echt complimenten voor het acteerwerk van René. Absoluut. Want je speelt hier zo fantastisch dat je er niet op komt. Ik ben echt met terugwerkende kracht onder de indruk. Echt. Mooi zo. Ja. Ik heb wel een filmpje waarvan ik heb bewezen dat jij het bent. Dat wil je toch maar steeds kwijt, hè? Ja. Sorry Rick, neem ik wel. We gaan naar van Moravië, gelegen in het zuiden van Tsjechië, naar een nieuwe regio. En dat is de Bohemen. Daar brengen de kandidaten een bezoek aan het Boheems paradijs. Kijk, mooi. Fantastisch. Het is een beetje de Hobbit, hè? Ja. Bij de prachtige rots van Praghof gingen wij zinnen schilderen die geraden moesten worden. Nou, ik wilde per se bij het bakje wie en wat, omdat ik wist dat daar de zinnen ontrafeld gingen worden, die wij van de anderen doorkregen, en opgeschreven moesten worden. Ik zie een achtbaan met rode karretjes. Pretpark is dat waarschijnlijk? Ik zie een heel klein poppetje en daar zweeft iets boven. Terwijl mijn medekandidaten alles uit de kast trekken om zo goed mogelijk te schilderen, ga ik ook helemaal op in het spelletje. Oh, wat is het leuk. Want van tevoren heb ik een lijstje uit mijn hoofd geleerd met allemaal werkwoorden die niet in de watbakjes voorkomen. Zoals bijvoorbeeld zingt. Maar waarom staat er dan muziek? Die zingt misschien. Ja, Marije zingt in het pretpark, in de achtbaan. Oké. Droomt. Oké, René. Droomt. René droomt in bed. Rent, loopt, leest, typt, fietst. Ja, wat zou dat kunnen zijn? Daardoor kon ik zinnen vormen met werkwoorden die helemaal niet in de opdracht voorkwamen. Ik wist 100% zeker dat ze fout zouden zijn. Heerlijk. Nou, ik moet heel eerlijk zeggen, ik heb het hartstikke leuk gehad met jou, René. Maar de vraag is of we ook iets goed hebben gedaan. Dat denk ik niet. Maar dat is niet erg, want het is. Iets minder in de pot. Ietsjes minder in de pot, Splinter. Ja, ik was heerlijk aan het vingerverven. En ik dacht, ik had wel zo'n vermoeden dat het niet helemaal goed ging. Maar ik vond dat er hele plausibele antwoorden van René kwamen. Ja. Ik denk, ik tik dat lekker op en dan kan ik weer lekker doorklieken. Ja, ik kon improviseren op wat ik zag natuurlijk. Nou ja, en het was natuurlijk een heerlijke plek. Dus Mooi uitzicht natuurlijk. Mooi uitzicht, lekker natuur, waar heel vroeg ook. Nou ja, ik voelde, het was heerlijk. Ja, dat kan ik me voorstellen. Alleen €0. Ja. En dat was wel alleen er jammer. gebeurde vooraf dus iets heel grappigs. Tenminste, grappig. Het was wel interessant wat er gebeurde. Want, René, jij wilde heel graag met Charlotte. Ja. Maar Joshua wilde ook heel graag met Charlotte. Wat was daar aan de hand? Want je moest en zou met Charlotte, Joshua. Ik had gewoon goede verhalen gehoord over haar... Ja, hey, dat geloof ik ook niet. Ga je nou weer? Nee, waarom wilde ik nou met Charlotte? Ja, maar jij wat zat ben jij echt zo dominant dwars te dat jij bomen. echt meteen, dit wil ik en Ja. wat iemand... Ja, ze hoor je. Dat Ja, ik is grappig, want zo zie ik ging. mezelf dus niet. Maar dat zal misschien Nee, wel maar zo. het is misschien... Ik was nog nooit met jou... We hebben nog nooit een opdracht gedaan. En je wilt toch met iedereen eventjes wat tijd spenderen. Is het lastig voor jou als mol? Nou ja, het was soms wel lastig, want er werd behoorlijk verdeeld en geheerst en zo. En toen dacht ik, maar ik wil ook... Ik bedoel, Charlotte was mijn mol toen. Ja. Dus ik moet ook dus ik denk, ik moet wel voor mezelf opkomen. Het is nu mooi geweest, nu ga ik ook een beetje muiten. En toch ging hij er weer mee vandoor. Ik kreeg het niet voor elkaar. En dan ben je natuurlijk wel als mol, denk je, oké, laat het maar weer gaan. Laat ze maar weer rommelen. Ja, maar je ging ook wel weer heel slim naar me om. Je ging ook weer daarna in een soort slachtofferrol. Ja, dat ging ik met hem. Ik ging door. En ik was boos op Splinter. Ja. Ik ging gewoon door. René ging bijna huilen. aannemen. Ja. Dus ik dacht echt van... En ik zou ook tegen René, jij hoeft niet boos op mij te worden. We stonden op die berg. Ja. Ik zei net dat het heel gezellig was. Dat was helemaal niet het geval. Want René was echt woest. Dus ik ging bijna huilen. En ik dacht van... En toen wilde ik dacht van, maar ik kan er niks aan doen. Ik zei, moet je wel even normaal doen, want ik kan er ook niks aan doen. Joh, die vrouw. Ja, maar dat is als je iets inzet, moet je doorgaan. Dan moet je niet denken van, het is afgenomen, dan ga ik gewoon weer door. Nee. Dus ik zei, ik kan er niet meer... Ik was heel... Ja, je was echt kwaad. Ik ging daarmee doorspelen. Met actrice of niet? Toch? Ja, dat is zo. Ja, helaas. Halverwege de reis door Tsjechië zit er maar liefst €10.495 in de pot. Komt er soms een opdracht waarbij er geld uit de pot kan worden gespeeld. Vroegen sommige kijkers zich af. Nou en of. We zijn nu halverwege de reis en we hadden toch bijna €23.000 kunnen verdienen.
De pot staat nu ietsjes boven de 10.000 euro. Nou, dat vind ik nog veel te veel. Dan moet een flinke hap uit die pot. Nou, ik zal eerlijk zijn. Ik kon niet wachten totdat deze opdracht kwam. Voorkennis voor de volgende opdracht. Wat heb je ervoor over? Ik zou zeggen 5.000 euro. 5.000 euro. 5.000 euro. Ik heb er wel 5.000 euro voor over. Dus als Rick mij het aanbod gaat doen, ben ik van plan hoog te bieden. Heel hoog. Maar wie schetst mijn verbazing? Zal ik jou eens vertellen wat de anderen hebben geboden? Ja. Ik heb een bieding binnen van 500 euro. Ja. Ik heb een bieding binnen van 600 euro. En 3 van 5.000. Echt waar? Ja. Veel, hè? Wow, dat is wel heel veel. Dan gaan we lekker naar beneden. Wauw. Marije, Rocky en Charlotte. Mag ik jullie bedanken voor uit het vuur halen van de kastanjes. 5.000 euro, hop, in 1 klap uit de pot. Tuurlijk had ik het heel graag zelf willen doen. Maar het maakt niet uit hoe het gebeurt, als het maar gebeurt. Blijkbaar zijn jouw medekandidaten nog helemaal niet zo zeker van hun zaak. Hé. Strategie? Voor straks? 1000 euro. Onder de radar blijven? Ja, super. Goed zo. Wat wil een mol nog meer? Jee. Ja, maar even. 5.000 Yo, 5.000 Ja, nee, maar luister, als wij het niet hadden gedaan... want mijn redenering was, we zitten op 10.000... dat is veel te hoog voor waar we zijn in het spel. Dus als ik het niet doe, dan doet de mol het wel. Maar kun je je voorstellen, dat het is echt een... Het is mij, ik zat daar in die stoel, ik was perplex dat er 3 keer 5.000... alsof het boven mijn hoofd stond, maar dat was dus niet zo, jongens. Het is dus een hele goede, logische keus. Nee. Kijk waar deze Nee, dat slaat helemaal nergens op. Nee. Zit nog steeds Maar goed, kijk, Rocky, jij bent de winnaar eigenlijk. En je bent nu ook eigenlijk degene die 5.000 euro uit je eigen winst hebt gehaald. Ja. Spijt? Maar ik zit hier niet voor het geld. Nee, dus ik zit er voor dat de winst. bleek. Het ging er met een enorme hap werd het uit de pot gehaald. Je wilt gewoon door. Ja. En dat maakt niet uit, ten koste van alles. Ik had die hele pot erin gegooid. Dan had je bijna geen bol meer nodig gehad. Ja. Wat wou je zeggen, Joshua? Nou, ik vraag me af of het ook soort van gevoed wordt door een bepaalde onzekerheid. Dat dacht ik gelijk. Natuurlijk komt het wel daarvan. Probeer je dit nou gewoon Nee, ik probeer dat gewoon even een soort van... Of wist je toen al voor je gevoel dat je goed zat, maar dacht je, ja, boeien, we gaan? Of dacht je echt, ik heb dit nodig? Ik denk, als je me omdraait, denk ik dat jij dacht... Ik sta al in de finale. Goed. Ja. En ik ga die pot niet. En ik dacht gewoon van, ja, je weet het nooit zeker. Niet ja. dat lijkt. Nee, en uiteindelijk heb jij gewonnen. Ja. Uiteindelijk wel. Goed, bij de volgende opdracht grijpt de mol elk onbewaakt ogenblik aan om te saboteren. In een ruimte met katrollen moesten we de juiste kledingstukken omhoog hijsen. En welke dat waren, daar konden we achterkomen door bepaalde lokkers te openen. Nou, dat kan je wel aan mij overlaten. Ja, ik heb hier code 789. Ik heb 789. Top. Maar wat zou er gebeuren als de kledingstukken in de lokkers niet de juiste waren? Wat zeg je daar? Nou, als het nou aan de andere kant... Nee, is het ook niet. Ik heb, terwijl Splinter aan het rondlopen was, kledingstukken uit verschillende lokkers met elkaar verwisseld. Zit er systeem in? Nou, het is elke keer een paar getallen die optellen of aftellen bij elkaar. Waardoor verkeerde kledingstukken omhoog gehesen werden en de juiste beneden bleven hangen. Oh! Lukt het, René? Ja, Wat is dat dan? Kijk dan, roze t-shirts, paarse t-shirts. Wat is dat? Roze t-shirtje. Dat is geen roze t-shirt, toch? Slechts een klein verschil van 75 kledingstukken. Oh, dat mollen zijn, dat gaat me niet in de klauwe kleren zitten. Die doet het gewoon niet. Nee, die doet het niet. Dan gaan we naar de volgende. Rocky, Splint, iemand. Alles moet omhoog wat je hier ziet. En terwijl iedereen als een kip zonder kop aan het rondrennen was, heb ik ook nog wat juiste stukken gewoon naar beneden gehaald. Roodje, komt er maar. Die witte jassen. Voor de ogen van iedereen. Gewoon voor de gezelligheid. Dat betekent dat jullie maar 380 euro hebben verdiend van de 1750 die jullie hadden kunnen verdienen. Door deze actie zijn mijn medekandidaten voor 945 euro uitgekleed.
Ja, dit is nou echt zo'n moment in het spel waarbij de mol enorm veel risico neemt. Want ik heb echt met bewondering staan kijken, want dit is echt lef hebben. Want je weet helemaal niet waar Splinter ergens loopt, maar die kan elk moment om de hoek komen. Maar Splinter, jij zat op dat moment al in de richting van René. Ja. Hoe komt het dat je haar dan toch loslaat bij die lokkers? Dat je niet in de buurt blijft? Nou, ik zal je eerlijk zeggen, ik was wel blij dat ik met René zat. Want ik dacht dus, ik moet... met het bondje was mij een ander ingefluisterd. Ik denk, ik moet er in de gaten houden. Dus ik dacht, nou, het is voor mij voordelig. Gaan jullie lekker die mijn in, dan ben ik met René. Alleen, al die lokkers, dat was een soort van doolhof. Dus als ik heb het wel geprobeerd in de gaten te houden. Als ik een hoekje omkwam, dan zag ik zo net zo'n voet wegschieten. Ja. Ik denk, ik kan niet daar achteraan gaan rennen. En op een gegeven moment zei zij, heel lief, ik ga wel vast bovenop hangen. En toen dacht ik, ja, shit, dat gaat natuurlijk niet goed. Alleen, het was heel raar als ik ook naar boven is gegaan. Dus ik denk, dan ga maar zo snel mogelijk hier wat kledingstukken. En daarna ging ik zo overdreven controleren, wat een beetje bitchy overkwam, sorry. Maar wel terecht dus. Ja. Maar ik wist ook, ik dacht hiervan, dit is natuurlijk onmogelijk. Maar het is wel het erg als het dan onder je neus gebeurt. Ja, maar je liet mij echt toch wel. Alleen, op een gegeven moment zei ik tegen jou van, laten we even al de nummers controleren. Ga jij nou naar die kant en dan ga ik aan deze kant. En daardoor, ik had mijn nummers al die ik kon wisselen al gezien. Ja. En heb ik toch de kans gekregen. Ja, maar ik heb het ook niet gehoord. Het was helemaal stil daar. En ik bleef doorpraten tegen jou. Heb je het gezien, Flint? En ja, dit was, ik voel me... Maar het was heel riskant. Het was heel spannend. Ja. Had je je gehoorapparaat niet in? En Charlotte en Rocky, jullie hebben allebei natuurlijk in die mijn gestaan. Maar ook jullie waren natuurlijk best wel warrig in de communicatie. En werden daardoor ook verdacht. Hè? Je hebt de verkeerde code doorgegeven. Je hebt een verkeerde code doorgegeven. Is dat dan expres of was dat gewoon echt per ongeluk? Bij mij echt per ongeluk. Want er werd op een gegeven moment ook gezegd van, ja, waarom gaat Rocky nou die codes weer herhalen? Ik dacht, nou, even handig. Gewoon nog een keer herhalen. Even checken welke bellen niet goed zijn. Ja, sorry. En desalniettemin veel meer ruis op de lijn. Ja, niet meer nagedacht. Nou goed, na al dat gesjouw met die kleding kunnen de kandidaten even vergeten dat ze in een spel zitten. Behalve de mol, want die staat altijd op scherp. Macarena. Let's dance. Let's dance. Koptelefoon op, muziek aan, liedjes uitbeelden en raden maar. Oh, dat was zo leuk. Maar de Indianen en cowboys. Beetje de meiden op het verkeerde been zetten. Deze wacht. S, big and on the horse, on the bike, bicycletten. I'm riding my bike. En niks goed raden, terwijl ik de hele lijst met liedjes had. Ik raad geen één liedje. Riding my bike. En ben natuurlijk ontzettend enthousiast als mijn medekandidaat het wel doet. Ah ja, want ik ben natuurlijk ook een kandidaat. Working from 9 to 5. Working from 9 to 5. Ja! Let's go! Ja! Als ik aan de beurt ben om uit te beelden, ga ik er vol enthousiasme in, waardoor ik hardop ga meeplaybacken. John, Sommigen van jullie bleven meeplaybacken. En dat mocht niet. Van de 2000 euro verdienen we 800 euro. Dat had zeker 600 euro meer kunnen zijn. Maar ja, je kent het liedje van de mol, hè? Money, money, money. Must be funny. Hier was ik zo graag bij geweest. René, heb jij, vond je niet ver gaan om gewoon echt mee te zingen? Nou ja, ik dacht, ik ga het gewoon doen. Ik gooi me erin en ik ga het gewoon schaamteloos doen. En wat zo lief was van de groep, ik kreeg eigenlijk ook helemaal niet op mijn kop. Nee. Ik kreeg helemaal niet op mijn kop. Iedereen had zoveel plezier. Iedereen had zoveel plezier die dag. En die zeiden, nou, wat een leuke opdracht. Ja, dat was gezellig. En Splinter, maar jij zag gewoon dat ze aan het zingen was. White Helmet. Ja, maar dat is nu heel goed te zien. Maar in ons je ziet 3 mensen als een debiel tekeer gaan. Of in ieder geval, je ziet 3 mensen heel erg hun best doen. Ja. Dat ziet er niet uit. Dat zorgt voor enige lacherij. En ondertussen staat er ook zo'n crew eromheen. Dus het is ook nog heel erg gênant. En dan ben je samen ook nog eens aan het zoeken. En dan denk je, wat is dat? En je bent ook een beetje in paniek, want je voelt je heel dom als je niet meteen ziet welk nummer het is. Dus, en moet ik ook eerlijk zeggen, het is niet zo gek dat je in het enthousiasme, als je een minuut al nummers gaat uit te beelden, en de andere raadt niet, dat je misschien af en toe een woordje zo eruit laat vloepen. Nee, dat klopt. Dat was gewoon heel goed gedaan. En volgens mij, Marije, ben jij door iedereen uitgenodigd om in de pubquiz te zitten. Want je had ongeveer alles goed.
Ja, ik vond het ook gewoon heel leuk. Ik vond het een van de leukste opdrachten. Maar ik heb René wel zien playbacken, ja. Maar toch niet. Ja, ik dacht, het zal. Het was gewoon leuk. Gewoon, en toen ging je op Charlotte. En je denkt ook, één woordje is nog niet zo erg. Jawel. Ja, dat was zo dus ben wel. ik. Zo heel ben streng. ik. Nee, dat was heel streng. Heel streng was jij. Ja, de kandidaten moeten een puzzel leggen waardoor er een afbeelding van een jokerkaart ontstaat. Klinkt simpel, maar de oplossing komt niet zomaar uit de lucht vallen. De droom van elke mol. Alleen bij een puzzel staan die opgelost moet worden. Nou ja, dat is natuurlijk vraag om moeilijkheden. René, de eerste code is A1. Moet wisselen met C3. A1 met C3. A1 wisselen met C3. Keurig volg ik de instructies op van Rocky. Maar ik doe af en toe wat extra zetten. Ik heb het. En ik volg ze ook wel eens niet op. B2 met A3. Wat? D3 met A. B2 met A3. Luisteren. B2 met A3. De kans dat de puzzel nu goed afgemaakt wordt, die is niet heel... Nou, toen was Rocky geland en toen moesten Splinter en ik wisselen. Charlotte, D2 moet wisselen met C1. Zegt er iemand iets tegen me of wat? Zegt er iemand iets tegen me of wat? Nog een keer. D2 moet wisselen met C1. Oh, mijn god! Ik geef alles gewoon goed door, zoals dat op het briefje staat. Keurig netjes. A2. Bijna. Dag, €1500. Ah, wat een heerlijke opdracht. Zoveel mensen waren zo jaloers. En toch ook weer niet. Nee. Ja, René, eventjes lekker spelen met die puzzel. Maar ik vond het zo mooi dat jij dan, Rocky, in dat vliegtuig... dan toch die fanatieke kant komt naar boven. Luister! Ja, omdat ik natuurlijk wist dat het eraan zat te komen. En ik was echt aan het vechten tegen het overgeven. En ik denk, ik kan het maar één keer zeggen. Ja. En jij stond er wel een eindje verderop, Splinter. Kon je überhaupt zien wat René deed? Of was het voor jou? Nee, het was echt onmogelijk. Ik had het ook heel erg te doen met Rocky en Charlotte. Want we hadden vlak van tevoren pannenkoeken gegeten. Dat was heel leuk. Dus ik denk, nou, ik ben benieuwd wat er van die spinaziepannenkoeken te vinden is. Maar en ik vond ook heel eerlijk gezegd dat we toch best wel goed aardig op weg waren met de puzzel. Zeker. Nee, maar het is dus ook... ik denk, we krijgen subtiel gedaan. Voor de dingen die we wel goed hadden, dacht ik, dan krijgen we wel een geldbedrag. Maar toen was je weer heel streng. Dan kregen we weer €0. Nou, dat was dan wel een teleurstelling. Ja, sorry. Ja, bij het rad staan de kandidaten lijnrecht tegenover elkaar. En de belangen verschillen. Zeker als je de mol bent. Kan ik op je vertrouwen? Altijd. Altijd. Toch? Ja. Tot nu toe wel. Ja, zeker. Bij raadgeving stond er veel op het spel. Dus ik moet uitkijken. De kans bestaat dat ik €2000 in de pot speel. En dat moet niet gebeuren. Dus ik wil oog in oog staan met Rocky. Want ik ken Rocky. En ik weet hoe Rocky in elkaar steekt. En ik weet ook dat ze eerlijk spel speelt. Dus voor mij, Rocky. Ja, als je zegt, ik wil even flink de pot spekken... dan kies je voor deze. En heb ik er zelf iets aan? Als je straks de finale wint, dan heb je er wel wat aan dat de pot weer is gespekt. Voor mij is geld in de pot niet interessant. Ja, ik ga toch nog even voor mezelf toch proberen. Ja, nog een keer draaien. Ja? En zo kon ik €2000 aan mij voorbij laten gaan. Ja, kijk, voor een mol is het ook echt heel belangrijk om een goede band te hebben met een medekandidaat. Ja, waarom niet? René, ja, en jij vertrouwt Rocky. En Rocky is goud eerlijk, blijkt. Ik snap het niet. Nee, maar Rocky, leg mij even uit. Jij staat tegenover René. Jij denkt,
die vrouw is de mol. Ja. En je gaat daar gewoon zeggen, dat is iets voor de pot, het is tof. Als jij het tegenovergestelde had gezegd, had ze misschien die 2000 euro had ik gepakt. misschien nog 2000 euro rijker geweest. Ja. Maar dat zijn van die momenten Maar dat is je dat niet wat je, besefte je dat niet? Nee, dat is misschien echt heel gek. Maar ik sta daar. Ik denk, ik ga gewoon een beetje vertrouwen winnen. Straks gaan we dat omdraaien. Dan gaat ze misschien wel voor mij kiezen. Maar daar kwam Charlotte. Ja. Toen ging het ineens heel anders. Heel fout. Ja. Lekker was dat. Ja, op een nee. gegeven moment staat dan Splinter tegenover je. En dan kun je best wel wat meer zeggen misschien... dat hij dan toch die vrijstelling pakt. Waarom heb je dat niet gedaan? Nou ja, ik ben op zo'n moment natuurlijk kandidaat. Ja. Ik ben geen mol, dus ik denk, kijk, ik wil in die finale. Dus ik stel mij op als kandidaat. En dan heb ik liever dat plekje als dat hij dat krijgt. Maar ik heb het wel tegen gezegd, schat. Ja, nou. Ja, ik zei... Wat een millimetertje was dat. Nee, maar het was heel goed gedaan. Ik zei tegen je, ik zou het doen. Ja, Pakken. ja, nou, ik vond het ook wel hilarisch. Het was heel... Ik dacht, kan ik dit vertrouwen? En toen liep ik een stap naar voren. En ik weet, volgens mij vroeg ik ook nog een soort van in een verbazing van... Wat is dit dan eigenlijk? En toen zei jij volgens mij, dit is een vrijstelling. En toen dacht ik, maar toen moest ik eigenlijk alleen maar lachen. Omdat ik denk van, ja, dat is ook wel... Je bent dan zo eigenwijs dat je iemand niet wil vertrouwen. En Nou, dan... maar dat zat er zo in. Ja. Alles wat als ik had gezegd, moet je doen. Had Ja, je dat hem had ik ook niet gepakt. Nee. Nee, ook niet. Dus Moet je achteraf nagaan. kan wel iedereen... Kijk, je koe is een kont, maar achteraf kan je wel even... Wat ik ook had gezegd, je had het niet gedaan. Nee, dat denk ik ook, ja. Nou ja, goed, weer 2000 euro uit de pot. Dankzij Charlotte, notabene. Charlotte, jij had van tevoren bij de gesprekken... Hè, elke kandidaat van tevoren een gesprek heb je aangegeven... ik wil niet de mol zijn. Maar als je kijkt hoeveel geld jij uit de pot hebt... zou dat toch niet wat voor jou geweest zijn? Ja, dit is echt... Ik heb dat helemaal verkeerd ingeschat. Ik denk dat ik een uitstekende mol zou zijn. Ja. Maar goed, Ja. het is anders gelopen. Ja. Een kandidaat met een groot gat in de hand. Ja, in ieder dat geval. sowieso. Ja, nou goed. Uiteindelijk hebben we een winnares. Rocky. 21 seconden sneller dan Charlotte. Ach, heel erg mooi. lekker. Jij wint de pot. Nou ja, dan vragen we ons met z'n allen af... Wat zit er in die pot? Want dat moeten we nog even afrekenen met elkaar. Ja. Ik ga nu even met jou de administratie doen. Oké. Bij de allerlaatste opdracht in de mijn... hebben Charlotte en jij ieder 5 goede stellingen gepakt. Dat is dus 1000 euro voor de pot erbij. Maar jij bent zelf degene geweest die de envelop van de mol heeft gepakt en opengemaakt. Dus gaat er weer 250 euro af. En dat betekent dat de eindstand van de pot, die dus voor jou is... 9.675 euro bedraagt. Nou, ik kwam met niks. Ja, dit kwam met niks. En dit is een leuk bedrag. Wat ga je met dat geld doen? Dat gaat naar de stichting Favela Street. Zelf opgezet, in Brazilië begonnen. En een persoonlijk ontwikkelingsprogramma met het instrument straatvoetbal natuurlijk. Ja, mooi. En daarmee zijn we nu actief in Curaçao, Nederland en Soudaan. Maar het gaat specifiek naar Curaçao toe. Dus, Ja, nou, fantastisch dat het naar een goed doel gaat. Ja. Ik denk dat we daar met z'n allen heel blij mee zijn. Ja, dat is ook wel weer lief, hè? Dat de mol je meer had gegund voor een goed doel. Dat is dan toch wel echt iets toffer. Ja, en nog even een hele snelle shout-out naar de mensen die op Curaçao aan het kijken zijn. En in het bijzonder Stefania Pedro. Die ben lekker bezig. René, jij was degene toen jou werd gevraagd of je de mol wilde zijn, hoe je dan je tactiek zou zijn, had je gezegd van, nou ja, ik wil het liefst zo lang mogelijk onontdekt blijven. Ik wil niet al te veel risico nemen. Nou ja, we hebben gezien dat je dat toch echt af en toe wel een paar keer hebt gedaan. Maar door jouw acties heb je dus ook oud-mol Merel Westrik van de troon gestoten. Ja. Want jij bent nu verantwoordelijk voor de laagste pot ooit. Wauw. Maar Dat zijn mijn andere kandidaten. Medemollen. Ja, medemollen, ja. En voor iedereen die zich de afgelopen tijd heeft blind gestaard op kledingkeuzes, mysterieuze gebaren van de kandidaten, hier zijn de enige echte verborgen aanwijzingen naar de mol. Oh yes. Doe het. De titels van de afleveringen wijzen als vanouds allemaal naar de mol. Aflevering 1 heet Gelijk. In alle 3 de opdrachten komt er meteen een aanwijzing naar de mol. Gelijk zodra het woord mol valt. Op die foto stond geschreven wat de mol zou doen als die de mol zou zijn. René Fokker. De mol is gelijk de eerste die geïntroduceerd wordt. Ik ben René Fokker en ik ben actrice. En tijdens de Molten Bike tocht is alleen de tekst op het bordje van de mol
Exact gelijk aan de tekst op het invulbord aan het einde van de opdracht. Bij aflevering 2 is bij de opdracht De dans ontspringen een plattegrond te zien van het klooster. In een vleugel zijn kamers met vrouwennamen. Monica, Adele, Christina. Een referentie aan de serie Vrouwenvleugel, waar de mol een rol in speelt. Aan het begin van de opdracht Kamerraad uit aflevering 3 zegt de mol... We gaan eerlijk antwoord geven. Ja. Als Charlotte vervolgens zegt het als antwoord op de vraag wie is de mol... Ik heb jou ingevuld, René. Oh jee. Ja, sorry. Maakt niet uit. Heel goed. René geeft een duidelijke hint. Charlotte zit met haar verdenking heel goed. De opdracht Binnenvaart. Tijdens de projecties in de grot vertellen alle kandidaten over vertrouwen. Ik ben over het algemeen wel iemand die je echt kunt vertrouwen. Als ik een afspraak maak met een medekandidaat, dan hou ik maar aan. Maar waarom zou je dat doen? Het essentiële van het spel is dat je elkaar vertrouwt. Ogenschijnlijk kunnen mensen mij vertrouwen. Ja, het is allemaal zo hypothetisch. Maar wie zal het zeggen? Alleen de mol ontbreekt. Die is niet te vertrouwen. Aflevering 6. De mol klopt tijdens de opdracht ontsnappen 3 keer keihard op de deur van haar cel. Een verwijzing naar het kloppen op de deuren tijdens de allereerste opdracht van dit seizoen. In aflevering 7 zie je tijdens mijn uitleg over de opdracht Zinvol een hele rits kisten met woorden voorbij komen. René klopt. Verwijst wederom naar het kloppen op de deuren door René. In diezelfde aflevering geef ik tijdens de executie een aanwijzing. Dit is de laatste keer dat jullie in deze samenstelling bij elkaar zijn. Met in jullie midden een mol. In het midden van de kandidaten zit die ene tegenstander. De mol. En meer van die verborgen aanwijzingen die vind je op onze website. En daar vind je ook extra molacties. En hiermee zijn we aan het einde gekomen van Wie is de Mol 2021. Mag ik een applaus voor onze mol René? Ja. Je hebt het fantastisch gedaan. En natuurlijk ook voor de winnares Rocky. Yeah. En alle andere kandidaten wil ik hartelijk bedanken. Remco, ik wil Erik bedanken. Ik wil iedereen bedanken. Want ik sta nu een beetje te kletsen. Maar ik ben helemaal blij dat het afgelopen is. Joshua, Charlotte, Marije, Florentijn, Lakshmi en onze Splinter. Het was een feest om met jullie hier te mogen maken. En wij zijn ontzettend blij dat jullie hier hebben gekeken. Het spel is gespeeld, de mol is bekend. Voor nu, bedankt voor het kijken. En tot in hopelijk het nieuwe seizoen. En nog een hele mooie avond. Dag! Oh, wat goed! Proost!